Even waarom komen op de Aroene nacht. Ja, doe hier keer in huis min 7,2 graden en deze week het koudste plak van de provincie. Nou ja, te jaren dan, maar het noordwesten en de waterloon. En dat bad net zo vaak, want Bakkeveen zie het om en bij de min 4 en heel. En daar wie het dus minder koud als hier in het noordwesten. En dat wie juist hoe ik al zo. En dat kwam ik mooi terug, de mist, het rijstige waar. En wat jouwt het ik prachtige plaatsjes hier achter mij. De beriepte BM, strukken en het beriepte loon. Schitterend, maar zo zullen het net blijven. Het waar krijgt een oorkarakter. Joen en vannacht. Ik heb het over een tan in met de bewolking. En ik ga het over starig kans op sneeuw. Jawel, en dan hebben wij glijdens. Bij lichte frost op het vestloon, min 3, min 4 graden. Maar de wind helpt ik aan, krachtig op hut en komt uit noord-noordwestwaai. En dan morgen, dan hebben we in de maand misschien nog wel wat sneeuw. Dan een droge periode, dan hebben we winterse buien, bedoel ik maar sneeuw en rein. En dan blijft het toch wel gevaarlijk op de dik. Maar een temperatuur moet tussen de plus 2 en plus 4 graden. De heetste temperaturen op de eiland. Maar dat komt bij verrekening van de noordwestenwind die krachtig rond hut is. Ja, en dan in de nacht naar vrijdag, dan hebben we nog altijd een kans op rein of ijzel of wat sneeuw. Dus blijft de kans op glijdens. En dan het fruitsjoch. Taaiwaar. Vreed, zo'n 6 graden. Die temperatuur in top. In de maand misschien al wat ijzel, via de rein. Sneeuw, een beetje rein, meest bewolkt. Temperatuur, ik denk zo'n of 8 graden. En die zo'n of 8 graden heb ik steen van sneeuw. Maar op sneeuw, misschien een droege dag, de zinnen erbij. En dan lijkt het even een beetje mooi. Maar ik denk dat Takemieke de winter weer omkomt. We moeten morgen, maar weer even in het waarsjen.